is ze volledig afgekeurd? Ja, 60%. 60%. Maar is het dan lastig voor dich om nog werk te vinden? Ja, wie neemt mij nog aan? Ze zeggen wel, ja, ik ga het werken, maar ja. Dan gaat er ergens heen en dan nemen ze ook niet aan. Ja, dan zeiden van, ja, ik kan niet meer 100 meter lopen, ik zet in mijn scootmobiel en ja, dan houdt het al op. Wat zou je hier willen qua werk? Ik heb eigenlijk van alles gedaan. Dat maakt mij niet zoveel uit, hè, werk. Ja, misschien zit er iemand te kijken die zegt van, de Heiko, Ah, nee, dan maak ik geen illusie. Moet jullie melk zoeken? Voor mij zwart. Zwart. En Veel suiker. veel zoeken. Veel zoeker. En Die ook zwart en jong. Zwart. Ja. Ook zwart. Ja. Goed. En hier dan met zoeker. Ik zal even zoeker pakken. Hey, en Oh, die zoeker heb ik toch, ik heb zoetjes. Ja. en is het een beetje een leuke stroom om te wonen? Jawel. Ja? Jawel. En Marielle is een leuke buurvrouw. Ja, absoluut. Nou, daar ben ik De eigenlijk... leukste van de straat. De leukste van de straat. Ja, dat meen ik serieus. Nou, dan zien we die misschien Veel in de super. aflevering van morgen. En jullie natuurlijk zwart. Oh, daar redden ze. Hoi, ik ga je wel even koffie geven. Ja, wacht, dan Ja, dan neem de koffie Dan met wacht, en ja, dan we- gaat naar Marielle. neem de koffie met. We nemen de koffie met. Lukt het? Ja, tuurlijk. Ja. Komen we dadelijk nog even terug. Is dat goed, Heiko? Ja, neem het. Drink Ja, op. wacht, Hier, wacht. neem gewoon je soep. 2 tassen is, ja, dat is een beetje lastig. Wacht, Marielle, we gaan eerst even... Moet ik even metlopen met de koffie? Prima, Heiko. Geer. Hallo, Hey. Marielle. Hallo. Hoi. Zullen we even naar de motor gaan? Ja, dat is goed. Veel suiker zeg je, wordt. Dat is wat heel leuk is. Ja? Nou, Heiko zit net dicht van, dat is de leukste van de ganse straat. Ja, dat zien we hoor, hè? Wat is hier zien worden? Ja, Best niet zo leuk dan? ik ben keileuk. Oh, kijk. Hartstikke leuk, toch? Hey, even door de motor, want Ja. ik vond dat wel zon. Van Heiko zijn scootmobiel nog die... ja, het is een beetje... hoe moet ik dat zeggen? Hij heeft ze letterlijk in de vastloper gehad. En niet met deze motor. Oh, Nee, dit is gewoon... is dit nou al opnames? Of, ja, we zien al aan de gang hier. Oh, oké. Kijk, hey, super Heiko, dankjewel. Succes ermee. Ja, we komen dadelijk nog even een handje geven, is dat goed? Oké, tot zo. Nee, dus wij zijn allebei motorrijders. Of ik was ooit motorrijder, maar mijn vriend reed nog altijd motor. En ja, zoals je ziet, ik ben niet zo'n tuinierder, zeker niet voor een vuurtuin. Dus er moest ooit iets op verzonnen worden. En toen waren wij op een motortreffen Ja, bij de Klappenjagers in Gimmert. Ik weet niet of je dat kent. in Gimmert, Gemert. Gimmert, Maar ja. dan zeggen ze, in die kant zeggen ze dat Gimmert. Gimmert. Gimmert, Ja. oké, in Gimmert. En ja, daar hebben ze al op het treffen motors die oud zijn en dan maken ze burn-outs meten. En, dus deze gaan ze ook in de lucht hangen. En dan doe je het niet meer. En toen was het van, wie willen kopen? Ik zeg, ja, €50, weet je wel. En toen had ik hem. En zodoende hebben we hem ingegraven. En toen kwam een kameraad van mij aan van, oh, ik heb nog wel een skeletje. Oh, dat is grappig. En die zetten we erop. En ja, dat vonden we leuk. Dus hebben we hem laten staan. En meer is het niet. Het is geen statement of zo, het is gewoon leuk. Ja, het is een tuinversiering. En aangezien wij allebei van motorrijden houden, komt dat heel mooi uit. Dat past gewoon bij jou. Dat past bij ons. Dat zegt Ja. wat over de bewoners van dit huis. Ja, Ja. Ja. En die vriend, hoe heet hij? Ronald. Ronald. En dit is nou werken? Dat is nou aan het werk. Dit is nou aan het werken. Ja. Hé, de goes met net een hand. Ja. Wat scheelt eraan? Ik heb een ongeluk gehad met de motor. Dus dat is dan heel lang geleden. Dus ik kreeg ook wel eens vragen van mensen die mij langer kennen van... Is dat de motor waar je heel ongeluk met gehad hebt? Moet jij dat voorstellen? Nee, dat is het niet. Dit was gewoon leuk. Maar ja, toevallig is het wel zo dat ik zelf een handicap heb opgelopen door ongeluk. 25 jaar geleden. 25 jaar geleden. Ja, in 95 is dat gebeurd. Toen- Dus toen- 24 jaar geleden. Toen was er nog
Jong. Ja, toen was ik nog jong. Ja, nou nog, hè. Jong van geest. Hè? Jong van geest, precies. Nee, maar dat, als ik dit zo zie, dan denk ik bij mezelf van toen was ze inderdaad nog jong. Ja, toen was ik 22. Dus, Wat is er toen gebeurd? ja, goed. Ik reed op de autobaan en ik wou naar links gaan om in te halen. Ja. En er zat in de dode hoek een auto. En dan ben ik tegenaan gezogen geweest. Wel van losgekomen, maar ja, even over de motor kwijt en tegen de vangrail aangeknald. Ja, En dan heeft ze weinig om de hen, hè, als motorrijder. dan had er heel weinig om me heen. Ja, dus dat is wel een... ja, daar heb ik flinke beperkingen over gehouden. Werd ze nog alles van dat moment of best ze van de wereld geweest? Nee, ik ben wel van de wereld geweest. Ik heb een tijdje in coma gelegen en ik ben door het oog van de naald gekropen. Ja, maar ik ben er nog en ik kan me actief opstellen, dus Goh, ik mag niet klagen. net als die een overbuurman, die is ook door het oog van de naald gegaan. Maar dan op een hele andere manier weer. Ja. Ja. Heftig huur. Ja, ja, het is wel heftig, maar ja, life goes on, hè. Life goes on. Ja. En in principe was ze wils doen, dat kan ze doen. Nee, ik wil veel meer dan dat ik kan, maar ja, dat gaat niet. En ja, je moet erbij neerleggen, dat klinkt ook handig, want het gaat ook niet altijd. Maar ja, je moet gewoon leven met de beperking die je hebt. En daar doe ik gewoon mijn best voor. Dus Maar toch nog altijd gek van motors. ja. Ik heb ook altijd gezegd van als ik ooit een vent tegenkom, dan hoop ik dat hij motor rijdt. Dan moet hij wel motor rijden. En nou ja, dat is gelukt. Dat is gelukt. Ja, Waar ben je hem tegengekomen, Ronald? op een motor treffen. Ja. In Gemmert? Of ergens nee, anders? dat was in Keldonk, op het gras treffen. Oké. Ja, dus, Klinkt heel zwarte crosserig, een grastreffen. Met motors. nee, dat is gewoon een motortreffers. En motortreffers zien meestal zit gewoon in een weiland en dan wordt een feesttent neergezet. Er wordt een podiumpje gebouwd, band erop, een potje bier erbij. En Neem dan, je eigen tentjes mee om te eigen kamperen? tentjes met, dus je rijdt erheen, bouw het tentje op, gaat lekker feestje vieren en volgende dag weer naar huis. Hoe gezellig kan het zien? Ja, heel gezellig. Kom eens een keer kijken. Wat is het eerstvolgende motortreffen? Nou, zaterdag gaan wij naar het zijspan treffen in Luxemburg. Wow. Ja, En dan met één motor of met tweeën? nu met een zijspan dus, hè. Oké. Ja. Want dat kan zich echt niet meer? Motorrijden Zelf kan ik rijden? niet meer. Nee, ik heb in het begin, nadat ik al door mijn revalidatie heen was en alles, heb ik wel geprobeerd om motor te kunnen rijden weg. Bij een bedrijf in Zwolle zit een bedrijf die zich gespecialiseerd in het aanpassen van motors. Maar dat gaat niet, gewoon niet meer. Nee. Dus ik heb heel lang achterop gezeten en nog steeds. Maar vervolgens ook een beetje problemen met mijn knie gekregen. Dus dat weer met lange ritten ook al lastig. En ja, sindsdien zit ik in een zijspan, hebben we een zijspanvaart. En dan rijd ik een bakkie met. En Ja. dat is leuk? Dat is hartstikke leuk. Ja? Ja, net dan- terug van vakantie, dus Met een motor met zijspan? ja. Wat lot ze dan de bagage? Ja, niet zijspan. En daar zit zich dan ook nog bij? Ja, maar dat had een hele grote kattenbak en een rekje. En ach, ik wil niet weten wat gaan we mee kunnen nemen. Goh, en is dat een heel modern ding? Of een beetje een oude motor? Of... Deze hebben we eigenlijk net, nee, maar die is redelijk modern. Zijn oude, dat was een oude. Dus, maar dat is net wat je wilt, hè. En heb je dan ook contact met elkaar via zo'n draadloos systeempje? Ja. Of, ja? Ja, we hebben zo'n communicatiesysteem. Hebben we eigenlijk pas sinds een jaar. Vroeger dacht ik altijd van, wat dan je juppen, dat wil ik niet. Maar het is toch wel hartstikke fijn. Ja, dus daar kunnen we gewoon praten de hele dag. Oké. Ja. Hey, en Ronald, is Stefan van Rooij? Nee, dat komt uit Den Bosch. Den Bosch. En bestig van Rooij of ook niet? Ja, ik ben opgegroeid in Maassees. Maassees, daar heb ik hier in de buurt. Maar ik woon al sinds mijn 17 hier in Venray. Dus. Oh, dus die is de grens over gegaan zelfs. Ja, de provinciegrens. precies. Ja. Een Brabander die in Limburg woont. Ja, En dat met veel plezier? met veel plezier. Ja? Ja. Schept dat nou ook een band tussen dich en Heiko? Dat je allebei toch best wel een heftige periode hebt meegemaakt? Nou, ik heb het er niet zo over dagelijks. Dus daar moeten we het ook niet dagelijks over hebben. Nee. Nee, je leeft gewoon een leven en daar moet je van genieten. Maar
op zich wel leuk dat er een beetje sociale controle is ook in de Ja, buurt, of inderdaad. niet? Ik kreeg meteen een telefoontje, de Gully er ziet. Dus ja, dat is wel grappig. Ja, bizar toch? Ja. En dan best ik op die werk. Wat doe je? Wat doe je voor werk? Ik werk bij Omroep Venray. Dus daarom roep ik al meteen naar hem toe van, ren even naar buiten, want ik weet niet wat dat is. Oh, wat leuk, een collega. Ja, precies. Ja. En wat doe je door? Ik ik moet zeggen, ik stuur het tv-team aan. Dus ik weet wel wat de camera en Nou ja, allemaal zien. Ja, en neem zelf interviews af en ik doe een stukje techniek en een stukje redactie. En ja, dat wat nuttig is. Ja, Wat leuk. Ja, dus, En dat doe je met veel plezier? Ja, dat doe ik met veel plezier. En is dat vrijwilligerswerk? Is vrijwilligers. Vrijwilligerswerk? Ja. Maar het lijkt me wel ontzettend leuk. Ja, dat Zit is je ook een beetje bovenop het neus in Venray? Dat probeer ik. Maar daar hebben we andere mensen voor. Oké. Dus, en daarbij werk ik toevallig vandaag voor de tweede dag bij Cultura Venray ook nog. En dat is ook vrijwilligerswerk. En daar doe ik een beetje het grafische vormgeving. Leuk. Ja, moet er bezig blijven hoor. En Want toezet is niks. Nee, dat klopt. Nee. Hoe lang zit ze al bij Omroep Venray? Sinds 2013. Langzaam een beetje ingegroeid en ja, proberen het steeds beter aan te pakken. En had ze voor den tijd ervaring met werken bij een mediabedrijf? Nee, helemaal niet. Nee. Dus, Ik ben eigenlijk in de metaal heb ik mij laten opleiden vroeger. Ja, nou mijn ongeluk ging dat niet meer. Toen heb ik me laten omscholen tot het grafische. En daar heb ik een aantal jaar ook in gewerkt. Maar op een gegeven moment ging dat allemaal niet. En ja, moest ik stoppen met werken. En ja, dan moet ik toch iets gaan doen, want toezetten is niks. En zodoende ben ik eigenlijk bij Omroep Venray terechtgekomen. kijk, Ja, conculega. collega. Ja. Nee, gewoon collega televisiemaker. Want de neemt ze ook interviews af. Ja. Ze is, Radio en tv, ja. Kom je ook overal binnen, hè, hier in Venray, als Bijna overal. lokale omroep? Zeker. Ja, ik moet zeggen, ik heb ook een verleden bij de lokale omroep in Venlo. En ik denk dat ze nergens zo'n nauw contact heeft met die doelgroep als bij een lokale omroep. Ja. En het leuke ervan is dat je ook overal achter de schermen komt. Ja. Ja, dat vind ik in ieder geval. Hè. Ja, dat is niet typisch voor lokaal, maar dat is natuurlijk wel erg leuk. Dan kunnen ze op plekken waar de meeste andere mensen niet komen. Precies, ja.